Stel jezelf even voor. Wie hebben we hier zitten? Goedemorgen. Ja, Goedemorgen. Mijn naam is Paul Hogers. Ik ben raadslid voor de PVV in Heerlen. Ik kom zelf uit Hoensbroek. En als PVV Heerlen staan wij natuurlijk voor een sterk en veilig Heerlen. En echt een Heerlen waar de inwoners voorop gaan staan. En dat betekent eigenlijk ook voor ons dat we toch moeten gaan werken. En minder bureaucratie, lagere lasten en meer daadkrachtige politiek zonder al die linkse hobby's. Oké. Meneer nummer 2, wie bent u? Wat doet u bij de PVV in Heerlen? Ja, goedemorgen. Ik ben Mart Bos, raadslid voor de PVV in Heerlen. Paul, ik ga het niet herhalen natuurlijk. Kort gezegd staan we voor een veilig Heerlen, dat is heel duidelijk. Maar de eigen inwoners die staan bij ons voorop. Dat wil ik echt betonen. Dat betekent voor ons ook minder bureaucratie. Lagere lasten en meer en daadkrachtige politiek. Zonder allemaal die linkse hobby's. Gewoon goed besturen en op de financiën letten. Zeker voor onze inwoners, want daarvoor zijn we er. Dat is een heel goed streven, vind ik, van de PVV. Hoe is het als raadslid eigenlijk? Daar ben ik eigenlijk heel erg benieuwd naar. Wat is het? Wat maakt het raadslidleven zo mooi of zo spannend? Vertel het eens. Nou ja, het meest eerlijke antwoord is hier op deze vraag... het is gewoon ontzettend druk. Okay. Je bent eigenlijk dagelijks in de weer om voor de inwoners te strijden. En ja, de avonden dat ik van thuis onderweg ben... die zijn eerder normaal dan ongewoon. En... bijvoorbeeld, morgen zijn wij ook weer onderweg om te strijden voor het behoud van ons ziekenhuis. Want ook op dat dossier blijven wij ons natuurlijk ook inzetten. En dat doen we ook samen met onze Tweede Kamerfractie, waar we natuurlijk ook wel in contact mee staan. En het is gewoon voor ons ook ontzettend belangrijk dat het ziekenhuisbestuur daarin ook wakker geschud gaat worden. En dat speelt wel allemaal mee. Dus hoe is het leven als raadslid? Ontzettend druk, veelzijdig. Maar als je me zou vragen, zou je het opnieuw doen? Zou ik volmondig ja zeggen. Want het is misschien het leukste werk wat er is. Dat is altijd een heel mooi iets. En hoe is het dat voor u, Mart? Ja, ik moet dat beamen wat Paul dus zegt. Anderzijds, en nogmaals, ik voel het niet als druk. Het is inderdaad dat je avonden weg bent. Dat is het, maar dat brengt het gewoon met zich mee. Van de andere kant is het ook dat je veel mensen ontmoet, veel meningen hoort, veel interessante dingen waar je van zegt, potverdorie, moet kijken wat er binnen die gemeenschap daar toch overleeft en waar die het over hebben. En dat vind ik ook wel belangrijk. Dan krijg je ook een beetje een boost van, waar je ook energie op. En dat is natuurlijk niet makkelijk in deze tijd, want het wijzigt en het gaat heel snel. Je moet heel snel kunnen inspelen. En dat is ook met de SCH in Heerlen, dat zien we gewoon, dat is een heel gevecht. Daar zijn wij altijd bij betrokken geweest en we hebben ons eigenlijk gezegd, ja, we kunnen niet volmondig gaan. Want we vinden niet dat wij onze Tweede Kamerleden voor de voeten moeten gaan lopen. Dan krijg je, dat is heel erg moeilijk. Maar ook daar blijven wij toch druk uitoefenen. En ook als PVV'ers achter de mensen en ook achter de SCH staan. Dat in ieder geval niet vertrekken. Dat zouden we zeer jammer vinden. Ja. De volgende, dat vind ik op zich wel een hele leuke. Hoe beoordeelt de PVV Heerlen de algemene richting van de nieuwe bedrijventerreinvisie? Helemaal vol. Wie mag ik het woord geven? Nou, dan zal ik de spits afbijten. Want heel kort gezegd, wij vinden gewoon als PVV Heerlen dat er veel meer aandacht moet gaan komen voor onze lokale ondernemers. Maar ook voor de ontwikkelingen die binnen onze gemeente echt gaande zijn. Ja, in de nieuwe visie wordt ook bijvoorbeeld, om maar een voorbeeld aan te halen, de oostflank van Brunsum aangehaald als oplossing voor de ruimte. Nou, wij zijn van mening in ieder geval dat de werkgelegenheid en economische groei vooral in onze gemeente voorop moet staan. En als dat ook zou moeten betekenen dat wij minder moeten gaan geloven in groene luchtkastelen, ja, dan is dat maar zo. Ik vind ook dat die duurzaamheidsexperimenten die wat eigenlijk beschreven wordt in die visie, dat die niet opgedrongen moeten worden aan onze ondernemers, omdat die in de regel alleen maar geld gaan kosten. Duidelijk. Mag daar nog wat aan toe te voegen of ben je het volledig mee eens? Nee, ik kan daar in die richting natuurlijk leven, dan zaten we niet bij dezelfde partij natuurlijk. Nee. Maar inderdaad, het is jammer. Ik vind het heel jammer dat we maar 20 hectare nog hebben voor bedrijventerreinen. Dat is echt jammer. Okay. En we gaan naar die oostflank, daar hebben we ook mee in geïnvesteerd samen als met Brunsum enzovoort. Voor daar ook nog eens 20 hectare te krijgen. Maar het is natuurlijk niet prettig als je als stad
dan weg moet naar het Brunsen toe. Ik vind dat het eigenlijk het gezicht van Heerlen niet goed doet. Ik zou het liever bij ons hebben, maar nogmaals, er zijn heel veel bedrijventerreinen, daar hebben we het nu even over. Er zijn heel veel verdozingen, hebben er plaatsgevonden in 70, 75. Er werd alleen maar een halletje om iets gebouwd waar je iets wil produceren. Dat hoefde niet chic of architectonisch. Het was gewoon een halletje, plaatjes, een dakje erop en dat was het eigenlijk. En dat is nu, ik denk dat we dat nu niet meer moeten doen. Maar dat gebeurt ook niet meer en mag ook niet meer. Okay. Dus ik vind nogmaals dat we zeker in de richting van nieuwe bedrijventerreinen daar ook aandacht aan mogen besteden. Maar ik vind het jammer dat we weg moeten uit Parkstad omdat we de ruimte niet hebben. Ja, nee, logisch. Echt jammer. Ja, en voornamelijk uit Heerlen weg. Ja, dat is het. Ja. Nu we het toch over hebben, welke specifieke sectoren of industrieën zou de PVV Heerlen willen stimuleren in de bedrijventerreinen? Ja, ik denk dat we de sectoren moeten aansluiten bij onze inwoners. Welke niveaus hebben we zitten. We zullen ook daar iets naar moeten kijken. Dat we ook iets te bieden hebben. En kunnen de sectoren die praktisch productief zijn, zoals marktindustrie, logistiek, maar ook ambachtelijke bedrijven. Maar ook de sectoren die aansluiten bij onze onderwijsinstellingen. Daar wat bijvoorbeeld de universiteit, de hogeschool enzovoorts, dat die ook niet weg hoeven te gaan. Zoals Brightlands, die hebben we gewoon hier. Maar ze kunnen niet allemaal naar Brightland. Maar laten we in ieder geval proberen om een stuk Silicon Valley te proberen te krijgen hier in het Heerlense. We hebben daarvoor de unieke locatie zoals onderwijsinstellingen en de aanwezigheid, wat ik juist noemde, van Brightlands. Laten we dat ook maar uitspitten. Waar we absoluut mee moeten gaan stoppen zijn alle die subsidie-afhankelijke duurzaamheidsprojecten. Dat vinden wij toch niet in die best. Alles wat subsidieerd wordt, kan best voor te starten. Daar hebben wij geen probleem mee. Maar het moet eigenlijk op zichzelf gaan staan. Zichzelf bedrijven. Paul, daar wat aan toe te voegen? Ja, ik zou het eigenlijk nog wat scherper willen zetten. Want het is namelijk zo, we hebben een unieke locatie. Ook vanwege de liggingen met Duitsland en met België. Met het Brightlands. AI is volop in ontwikkeling. Ik zou het bijna willen oproepen van laten we de ambitie gaan uitspreken. Om gewoon de AI Silicon Valley van het zuiden te gaan worden. Volgens mij hebben wij alles in huis om dat te doen. Hebben we ook de kennis in huis. We hebben de studenten. We hebben de professionals. Volgens mij moet dat gewoon ook kunnen en lukken. En tuurlijk, we moeten ook een stukje gaan waarderen in het ambacht en de techniek. Want ook moeten we gaan kijken van niet iedereen kan een AI-professor zijn. We hebben ook de mensen nodig die ook de talenten hebben om van niets iets te maken. En dat is wel iets wat Bart ook al aangaf. Dus in dat opzicht kan ik dat er mooi aan toevoegen. Welke maatregelen stelt de PVV Heerlen dan voor om de werkgelegenheid voor de lokale inwoners te bevorderen? Dat is een hele mooie, vind ik. Een hele mond vol, hè? Ja. Ja, laten we beginnen met een sterk voorkeursbeleid voor lokale ondernemers. Maar ook voor onze lokale werknemers. Dit kunnen we bereiken door minder regels en lasten te verlagen voor de hele ondernemers. Maar ook door opleidingen te gaan verzorgen. Maar vooral te gaan waarderen. De waardes die gericht zijn op het vakmanschap en de techniek. We zijn dat door de jaren allemaal een beetje vergeten. Technische opleidingen die waren niet in trek en niet in zwang. Maar we krijgen daar heel veel tekort over. Dat gebeurt nu, maar dat moeten we toch weer gaan stimuleren dat dat echt opgepakt wordt. En banen enkel voor arbeidsmigranten, moeten op voorhand eigenlijk niet direct ingevuld worden. Want wij vinden eigenlijk de uiterste noodzaak dat we onze eigen mensen hier lokaal hebben. We hebben nogal wat mensen die buiten de werksfeer vallen. Die thuis zitten om een of andere reden. Die kunnen we goed gebruiken. Die moeten we gaan inzetten. En stimuleren dat het dus ook loont voor te werken. Ook zorgen dat daar een goede salariering bij en een goede verhooging. Ja. Dat is wat wij graag zouden doen. Ja. Ik denk dat Paul er niks op aan te vullen heeft meer, hè? Nee, want dat klinkt gewoon als een klok. Dat bedoel ik. Nou ja, dan de volgende vraag. Welke rol ziet de PVV Heerlen voor het midden- en het kleinbedrijf, het MKB, in ontwikkeling in deze bedrijventerreinen? Ja, volgens mij kunnen we daar gewoon heel duidelijk over zijn. De midden- en kleinbedrijven hebben gewoon een cruciale rol hier in Heerlen. Heerlen kan gewoon niet zonder deze belangrijke ondernemers. Ik ben van mening, of wij zijn ook van mening, dat we de afgelopen decennia te veel hebben verteld als gemeente van wat kan iemand wel en wat kan iemand niet. En te veel regeltjes eromheen hebben verzonnen.
En dat is vooral gericht om het ondernemers ook een stuk moeilijker te maken. Ja, ik denk, en de PVV vindt, dat het tijd wordt om als overheid op te stellen om naast de ondernemers te gaan staan. Dus we moeten af van het denken van, hey, wij zijn als overheid, wij weten precies wat die ondernemer moet doen en welke maatregelen daarvoor getroffen moeten worden. Ik zeg nee. In plaats van dat nee te zeggen en belemmeringen op te werken, gaan we eens een keer naast de ondernemers staan en gewoon eens in gesprek gaan van, goh, wij lopen hier tegenaan, hebben jullie oplossingen? Ik ben ervan overtuigd dat een ondernemer, die denkt niet in problemen, die denkt in uitdagingen. En ik denk, als je op die manier al met mensen in gesprek gaat, dat je juist veel meer ruimte gaat creëren om ondernemers hier ook te laten gaan starten, maar ook om het midden- en kleinbedrijf te gaan faciliteren. En ik snap het. Of ja, ik denk dat we wel voor ons beiden kunnen spreken. Dat heeft lef nodig. Als overheid heb je lef nodig om te zeggen, we gaan een stukje uit handen geven, maar we gaan het wel samen aan, die uitdaging. Duidelijk, heel duidelijk. Is de PVV Heerlen van mening dat de nieuwe bedrijventerreinenvisie voldoende inspeelt op de toekomst, economische trends en technologie? We hadden het net al over het AI bijvoorbeeld. Ja. Maar ja, ik vind dat een hele mooie uitdaging. Natuurlijk. Dat is ook een hele mooie uitdaging. Ik vind ook, de visie is leuk. Hè? Voor mij is het een beginpunt. Hè? Daar starten we. En het is natuurlijk een dynamisch stuk. Hè? Ik zie het tenminste als een dynamisch stuk. Want dat moet groeien. Hè? Je moet niet zeggen, we hebben nou die visie, dan kijken we, daar hebben we voor 20 jaar iets, hoeven we niets meer aan te doen. Nee, het verandert en je moet het bijstellen en je moet het monitoren. En dat is wat wij ook graag willen. We willen dat we daar realistisch mee omgaan en ook kijken, goed monitoren, van dat we er iets van leren, dat we ook die gegevens hebben daarvoor te zeggen, want we moeten daar en daar en daar bijstellen, want anders gaat het niet goed. Dan hebben we die visie gemaakt, maar die gaat de verkeerde kant op. We moeten echt voelen wat er in de maatschappij en wat we op dat moment in de tijd wat daar speelt. Want het gaat gigantisch snel. En ja, goed, wij vinden ook dat we ons realistisch daarin moeten gaan opstellen. We moeten niet zeggen, van, ja, we hebben dat is goed. Nee, dat is niet meer. En om te kijken, denk ik ook dat we wat minder moeten inzetten op klimaatregelingen. Denk ik dat. En gaan starten met wat we echt nodig hebben. Wat hebben we echt nodig? Hè? En natuurlijk, maar dan moet je een balans zien te vinden tussen klimaat, hè, en de realiteit die we hebben. En niet dat bedrijven daar gebukt onder staan en investeringen daar bijna niet door kunnen doen. Want uiteindelijk voor de bedrijven geldt dit. En dan moeten we daar ook voor oppassen dat er goede, sterke en lokale bedrijven met een goed ondernemersklimaat en banen voor onze inwoners kunnen creëren. Dat vinden wij eigenlijk belangrijk. Paul, daar nog wat op aan te vullen? Ja, eigenlijk wel. Want ik werd een beetje getriggerd toen jij het AI-voorbeeld noemde. Want jij bent begonnen ermee, hè? Ja, dat klopt helemaal. Maar als we kijken bijvoorbeeld 10 jaar geleden, toen bestond dat niet. Was dat toch niet eens helemaal. Terwijl ik heb gisteravond nog AI gebruikt om een recept te maken om thuis te koken. Dus wat ik hiermee ook weer aan wil geven is, je kunt niet zo ver in de toekomst kijken. Je moet juist een bepaalde ruimte overlaten, omdat er zoveel ontwikkelingen zijn en het gaat zo ontzettend snel, dat je daar ook rekening mee moet houden. En dan kom ik eruit op dat stukje lef. Ook dat is weer een samenspraak. Niet top-down vertellen van, hey, zo is het en zo gaan we het doen, maar in gesprek, want het gaat ontzettend snel in de wereld. Perfect, ja. Ik ben benieuwd of er nog aanvullingen zijn op deze hele visie. Hebben jullie nog iets wat jullie nog kwijt willen aan de luisteraars of kijkers? De coalitie die er nu zit, die propagandeert dan ook dat lef. Hè? Dus we handelen daar nu op en spelen daarop in. Dus we hopen ook dat hij daar zich goed in kan vinden. Maar dat denk ik wel. Ja. Dus wat dat betreft lef hebben we genoeg. Alleen missen we wat meer financiële background. Dat is heel jammer. Heel jammer, maar dat zal overal spelen. Ja, ik denk dat dat bij elke gemeente wel zal zijn. Ja. Nou, heb jij nog iets waar je het laatste wil ik een woord aan jou geven, Paul? Nou, dat vind ik al heel aardig, want ik heb toch heel veel op te zeggen. Ja. Maar ik ga het zo kort mogelijk proberen te houden. In de nieuwe visie wordt ook gesproken dat de gemeente zelf ook kan bepalen van, wij willen jou hebben als bedrijf of jou niet hebben als bedrijf. En als we je niet willen hebben als bedrijf, dan gaan we gewoon nog maar regels opwerpen tot het gewoon te lastig wordt om hier als bedrijf te starten. En ik denk dat we echt van die gedachte af moeten gaan. Tuurlijk, hè, wij willen ook geen Tata Steel zeg maar hier in het Heerlense bouwen. Maar ik vind wel dat wij in gesprek moeten blijven en ook naar kansen moeten kijken waar wij onze economische groei mee kunnen stimuleren in het Heerlense.
Er zijn kansen en die moeten we gebruiken. Ja. Absoluut, absoluut. Mag ik jullie bedanken voor dit interview en ik wens jullie heel veel wijsheid met deze visie. Dank u. Bedankt, tot de volgende keer. Dank je Ja, wel. dank u. Dank u.